De Hazenpeper is een spannende zondagmiddag voor het nieuwe boerenbruidspaar. Zenuwen? Een beetje. Klein Ja, beetje. veel. Schijt. Ja, stiekem wel. Nou zijn ze wel echt goed aanwezig. Ja. Ik zie het. Hoe is het gegaan? Hoe zijn jullie benaderd? En hebben jullie veel voorpret gehad? Dus ik ben als eerste benaderd. En toen heb ik Joep erbij gevraagd. En samen hebben wij echt een superleuk club mensen verzameld. En wij hebben al heel veel voorpret gehad, ja. Joep, heb je een idee waarom ze jou gevraagd heeft? Nee, ik ken ze eigenlijk helemaal niet. Dus ik weet het niet. Nee, ik snap het steeds niet. Jawel, ja, Bieneke is een vriendin van een hele goede kameraad van mij. En we hebben heel wat avond gezellig, of we hebben al heel wat avonden gezamenlijk geborreld en gedronken. En ja, we hebben het altijd heel erg gezellig. En ja, ik denk dat dat wel de reden zal zien. Ja, dat is belangrijk. Waarom ze dat gevraagd heeft. Wat verwachten jullie? Nou, ik heb gehoord dat het echt ramvol staat wil. Dus ik verwacht Wij verwachten dat een het, zaal die compleet losgaat. Dat verwachten wij. We hebben een liedje gemaakt, een liedje ingestudeerd, opgenomen, die we straks gaan zingen. En ik hoop dat die net zo goed valt als bij ons, want wij zijn er heel blij mee. Dus ik denk wel dat het feestje wordt zo, ja. Dizzy Vastelovend is niet te filmen.